En van harte goede dag en welkom bij deze live uitzending vanuit de studio's van Inspiration FM. Ja, onze Inspiration. Ik kom hier altijd in de war met Inspiration FM. In de studio's van DTV. En we zitten hier vandaag met jongeren. We gaan praten over de omstandigheden, de problemen die ze meemaken en de zaken die er allemaal gebeuren. Ze zullen in de komende tijden ook een dag hebben met ouders, waar ze dus dan de ouders gaan vragen om hun mening te geven over problemen die deze jongeren meemaken. Maar goed, ik praat vandaag met de Nationale Jongeren Scholen en Studenten Belangenorganisatie Suriname. En ik heb Henk Sako hier zitten, samen met Serena Blanca. Serena Blanca. Zij gaan ons meer vertellen over de problemen van jongeren, wat ze willen doen in de toekomst en hoe denken zij een oplossing te brengen, samen met natuurlijk de instanties die daarvoor moeten zorgen. Laat mij beginnen bij Henk. Henk, welkom in de uitzending. Dankjewel, meneer Gerald. Ja. Misschien een beetje praten over de Nationale Jongeren, Scholieren en Studentenbelangenorganisatie. Wat voor organisatie is dat? Het is een studentenorganisatie die is opgericht als een stichting. We hebben een transformatie gemaakt naar een studentenvereniging. Mm-hmm. Toch? Alvorens wij een officiële organisatie waren, zijn we begonnen als studenten onderling, studenten voor studenten. Toentertijd hadden we een petitie ingediend bij de president, kabinet-president toen. Bestond DTV er nog niet. Later had je Maisha Nieuws en dergelijke. We zijn naar de diverse instanties geweest, onderwijs, en we hebben geprobeerd aan te geven van kijk, als alles zo doorgaat, gaan er heel veel drop-outs zijn, jeugdcriminaliteit, groot depressie, stress onder de jongeren en de studenten, en we zien dat dat nog steeds zo is. We proberen zaken op orde te brengen, of zeg maar op een juiste pad. Mm-hmm. Want je hoort vaak genoeg studenten participeren niet mee, jongeren denken niet mee, maar we willen dat doen en we willen het oprecht doen, mm-hmm, op een juiste manier. Dus als organisatie hebben we gezegd van wij als studenten en scholieren, want het gaat om studenten van de HBO, universiteit, mm-hmm, middelbaar, VOJ niveau en de lagere school, dat hebben we niet uitgesloten, omdat wij vinden we moeten voor onszelf opkomen, toch? En als we
zeggen dat we voor elkaar moeten opkomen, dan moeten we het op een eerlijke en op een juiste manier doen. Ja. Oké, okay. Maar goed, jullie zijn al een tijdje bezig. We zijn al een tijdje bezig. Hoe, ongeveer hoeveel jaren? We zijn nu officieel ingeschreven 2 jaren. 2 jaren, ja. Jullie zijn 2 jaren bezig. Heb jij het gevoel dat jullie gehoord worden? Maar dat is heel belangrijk. Nee, ik ga zeggen helemaal niet. Kijk, laatste brief die we hadden gestuurd naar de president toen, hij heeft het gestuurd naar onderwijs. We zaten met mevrouw Natasha Bendanon, ja, ik ga haar naam directeur. Noemen, directeur van onderwijs. We hebben gesproken over onze problemen, toch? En meestal zegt men van ja, deze problemen zijn er, maar die problemen zijn er en ze weten het, toch? Maar ze doen alsof ze niet weten dat er is. Die problemen zijn er, schoolmeubilair, tekort aan boeken, slechte boeken, schoolvervoer die een probleem is, inschrijfgeld die ik had aangegeven van om het niet te verhogen. Ze heeft het, of laat me niet zeggen zij, maar ze zegt het beleid heeft ervoor gezorgd dat 2 maal zoveel is. Van 500 of 400, laagste was 300, naar 1085 SRD. Toch? En ga vanuit als een ouder 6500 verdient, min die 1085. Dat is maar voor 1 kind. Voor 1 kind, toch? Ja. Dan heb je nog BTW op boeken. Schoolboeken moet je BTW betalen, van 5% nu naar 10%. Je hebt nog... Dat zou niet moeten, hè? Bijvoorbeeld BTW op schoolboeken. Het mag, maar ja, we hebben het aangegeven. Ze zou ons weer contacten. En ja, je kan zeggen van eigenlijk... Een hond is beter dan de studenten die bij haar zijn geweest. Want je moet tenminste contact opnemen. Feedback. Feedback geven van, hey, kijk, dit kan niet. En tot nu toe hebben jullie niets gehoord? Nee, helemaal niks. En kijk, we willen een bijdrage leveren. We willen niemand aanvechten of dit of dat. We willen dat ons onderwijs beter wordt. Kijk, je hoort het nu, ons onderwijs is helemaal gecrashed, zeg men. Mm-hmm. Toch? Je hoort doorstromen, je hoort studenten die met maar 1 cijfer blijven zitten. Je hebt studenten die niet eens weten welke richting ze opgaan. Toch? Men kent het hele systeem helemaal niet. Ouders zijn helemaal in de war. Je hebt televisieprogramma die laat in de avond, 1 uur in de ochtend... op tv komt, terwijl studenten, als je praat over studenten en scholieren, dan zou je zoiets in de ochtend, middag, uiterlijk 8 uur in de avond. Mm-hmm. Maar 1 uur in de ochtend, naar Sribi Urukba. Ja, oké. Okay. Hij heeft heel wat gezegd en heel wat opgezongen. Hoe heet je weer? Serena Blanca. Serena, ik zeg gewoon Serena hoor. Ja, ja Serena, en jullie worden niet gehoord met andere woorden. Dat kan ik halen uit wat hij zegt. Ja. Maar hebben jullie wel de ondersteuning van andere jongeren? Want dat speelt een rol. Want dan ga ik ook kijken naar jullie achterban en zeggen van... Hé, deze organisatie is een sterke organisatie. Ja. We moeten luisteren. Hoe zit het daarmee? Met de jongeren? Persoonlijk kwam van HAVO3. Ja. En ik vertegenwoordig HAVO3 ook. Ik ben dan als leider daar... Ik geef soms presentaties op school. En ik kan zeggen dat de jongeren ze willen zichzelf openstellen. Ja. Ze willen dat doen. Mm-hmm. Maar anders weer zijn ze gedemotiveerd. Ja. Dus nu moet ik dan, of wij, harder onze best gaan doen. En onze stem meer gaan laten horen. Gedemotiveerd in welke zin? Waarom zijn ze gedemotiveerd? Omdat... het financiële. Mm-hmm. Sommige kinderen, studenten, moeten 3 tot 4 bussen pakken. En hun ouders hebben dat geld niet. En dan komen ze met tegenzin naar school of soms geëten. En dan heb je dan ook een demotivatie qua het emotionele. Ja, ja. Je hebt dan weer kinderen die huissituaties hebben. Kinderen die zeggen van, weet je, mijn leerkracht geeft geen goed les. Of ik zie dat mijn leerkracht ook geen zin heeft om les te geven. Mm-hmm. Hoe moet ik dan gemotiveerd zijn als degene die mij les geeft niet gemotiveerd is? Je hebt een heleboel kinderen die problemen hebben en zeggen van, ik ben gemotiveerd om dat. Ja. En dan, je ziet wel dat ze zich open willen stellen. Uh-huh. En ik heb wel gezien dat een heleboel kinderen, een hoge percentage van de kinderen, dat ze willen helpen en ze helpen wel. Maar dan
lange termijn, dan vallen ze weg. Ja. Omdat ze ook verwachten, dat ze allemaal mensen zijn, ze verwachten dat één keer alles stijgt. Ja. Je moet vooruit, ze willen vooruit gaan zien. Maar ze weten ook niet dat wij dit alleen doen. Mm-hmm. Toch? En dat het ook langzaam gaat. En dat we ook moeten gaan trekken, we moeten ook gaan vragen, we moeten ook hulp gaan zoeken. En dan zien ze, ze gaan niet zo vooruit als ik had verwacht. Toch? En dan vallen ze weg. En dat is ook echt, het speelt ook echt een rol. Eerst helpen ze en dan later vallen ze weg. Ja, inderdaad. De situatie is nijpend, zou men zeggen, als we kijken naar het onderwijs. Het onderwijssysteem lijkt helemaal in de war te zijn. Nu zie je dat men dus dan probeert om zaken weer zo'n beetje in orde te maken. Maar dat gaat ook heel stroef, zien we ook. Het doorstromen, daarover hebben mensen gesproken. Maar dan hoor je aan de andere kant ook dat bepaalde leerlingen blij zijn, omdat ze dus dan gewoon kunnen doorstromen. Hoe kijk je tegen die ontwikkeling aan? Kijk, van mijn kant uit, of laat me zeggen, mijn uitzicht naar zoiets. Ik ga niet zeggen dat doorstromen helemaal slecht zou zijn. Het hangt er vanaf hoe je het aanpakt. Mm-hmm. Toch? Geef jullie student de juiste begeleiding, dat ze die vakken kennen die ze nodig hebben. Mm-hmm. Toch? Lezen, schrijven, taal, rekenen. Dat moet je ze heel goed begeleiden. Je moet geen student, geen leerling zeggen van oké. Want onderwijs is alles hurry, toch? Mm-hmm. Staken de leerkrachten, die leerstof krijg je dan niet meer. Het wordt aangepast, ja, toch? Ja. Alles valt weg. Je moet student, je moet niet te veel leerlingen in een klas hebben, toch? Je moet een paar leerlingen hebben op één docent of leerkracht of twee leerkrachten. 30 studenten, toch? Je kan niet een ieder gewoon klakkeloos laten doorstromen omdat je een probleem krijgt in de maatschappij. Mm-hmm. Problemen met werk die je gaat moeten doen. Stel bijvoorbeeld, ik ben elektricien, je hebt bepaalde wiskunde dingen nodig, formule nodig. Je hebt heel wat andere zaken nodig. En een leerling die dat niet heeft gehad en samen met een andere leerling gaat zitten die wel de kennis heeft of heel verder is, dan is er een probleem. Ja. Mm-hmm. Toch? Is er een achterstand? En zo'n leerkracht kan dan niet echt verder gaan. Mm-hmm. Toch? Maar het komt van het beleid van onderwijs zelf. Want vaak genoeg doen de leerkrachten hun best om te helpen. Maar doordat onderwijs een beleid stippelt, die ervoor zorgt dat leerkrachten heel beperkt is. Met de dingen die ze willen doen, toch? Want je ziet het zelf qua gedrag. Want ze willen de jongeren vormen, de studenten vormen op school. Maar onderwijs zegt van, en nou, ik kan gewoon naar om mijn oorbel of ik kan gewoon naar mijn chat staan. Maar vroeger was alles gewoon stippelijk. De leerkracht in zelf bepalen. De leerkracht in opvoeden op school. Mm-hmm, toch? Mm-hmm. Maar nu, die opvoeding die je op school zou moeten krijgen, is weggevallen door dat onderwijs. Dat heeft weggehaald. En die opvoeding is ook vandaar dat het weggehaald is op gedrag, is het ook weggevallen op het leerstof die ze moeten krijgen. Ja. Ik denk dat er een soort van hervorming zou moeten komen binnen ons onderwijs, hoor. Mm-hmm. Een hervorming, want er zijn zoveel klachten over onderwijs. Zoveel klachten over onderwijs. Alle parlementariërs zitten met heel wat vragen over het onderwijs. En wie leidt eronder? Zijn de leerlingen uiteindelijk, want zij moeten dus dan het onderwijs krijgen. Maar goed, laatst nog hebben we ook een ontwikkeling gehad wanneer we praten over jongeren die andere jongeren moeten vertegenwoordigen. Ik heb het over de jeugdraadsverkiezingen, geloof ik zo. Yeah. En het leek alsof Athani Korukba, want je had het even, het pompte even. Overal was het. Ja, en nu hoor je weinig erover. Yeah. Hebben jullie die ontwikkeling gevolgd trouwens? Persoonlijk heb ik het gevolgd, maar niet voor lang. Ja. Omdat ik ben wel iemand die niet 100% focust op het politieke gedeelte. Mm-hmm. Dus ik was van, leuk, jeugdraad, dat toch de jeugd een stem heeft. Andere studenten, andere kinderen te een visie te hebben van hoe bepaalde dingen werken. Mm-hmm. Maar ik
ergens, ik ga niet zeggen dat ik oordeel of zo, oordeel, maar ik had wel in mijn hoofd van, het is jeugdraad, er is geen jeugdparlement meer. Mm-hmm. Het is daarna jeugdraad gegaan. Ja. En we weten allemaal dat jeugdparlement ook bepaalde problemen hadden, het is niet voor lang gebleven. Dus als mens, dan ga ik denken van, oh, jeugdraad, leuk. Maar blijft het wel voor lang. Mm-hmm. En vandaar dat ik het niet echt heb gevolgd. Ja. Ja, en dan hoor je geen geloof in dat. Ja, nee. En dan hoor je weer achteraf andere zaken. Ja. Dat er met gezichten worden gewerkt nu. Dat er bepaalde dingen niet worden gedaan als wat ze hebben beloofd. En dan heb ik dan weer, oké, zie je? En vandaar. Vandaar, ja. Ja. Begrijpelijk wat ze aangeeft? Moet dat in zijn land doen. In de hoop naar mijn blim, maar in dat van de zandé, in dat als een true, toch? En Serena Apleti, Nangawalosan. Ook het ministerie, ik kon toelezen in probleem, PDNTF maatregel. Wang, waar je ambassadeur, ik haal wat aan tegen Wang, leerkracht. Je zegt zand erover. Je hoort de verkiezingen. Zijn heel slecht, agot slecht, Nikeri, toch? Ik ben Rajugu, toch? Want we volgen geen tune zo. Omdat wij zelf een jeugdraadlid hebben daarin, toch? En de jere administratie taxant over Asango Heerboom, toch? De Shibakatak verkiezing vinden in CP voorzitter naar ondervoorzitter moest kiezen. De stak er wordt met geld gesmeten, toch? De man bij tak jongeren mag de in politieke partij, nog afhankelijk van politicus, toch? Maar je ziet ook wel een jeugdraad lid zijn daarbij, want mijn volging herboom. Ik ga take money naar bepaalde pressie, even een koppen naar mijn straat, daarna. Of kom naar elkaar, want dadelijk heb je weer met elkaar pressie, ja. Maar je hebt tak de go take it, waar je ziet in de heren, je denkt tak. Sana san, zei goja. Pewe tak de jongen moest ge afvoorbeeld de man om die politiek, want if de man die in politiek partij, wo poor de man, mei stak de man in poor de man, de mei lid de man. Omdat een man die in een partij sana, dichtbij de man sang ege a leiding, toch? We stak a de jongeren, let wel wat aantal jongeren dappen, sang de kritisch meering, toch? Me volg aan de openbare congres ding, toch? Je stak de kritisch, maar de man zei de kritisch in tromblak als kapu, toch? Trouwen de jagigwe, trouwen de mei diep de man benader, de man of de man gie de man juiste informatie, toch? En dat we vinden heel jammer. Maar ook de open en eerlijk naar de jongeren toe, toch? Onaf tegen de alasani, want onaf sap alasan. Maar if ono moest de wans tegen de jongens aan de, ono etak a toekomst toch? De ma etak toekomst, eigenlijk bijna min wan tak toekomst. Omdat if je liep scoren ono de, ja bif lever wan bijdrage. Wins ino liep scoren, je lever wan bijdrage vanaf ono de gwekba. Ja, ja. Toch? En de mei kira heer systeem. A heer systeem de mei kiri, jongeren moest sluit aan naar de man partij. Ono de, a jeugdraad de bezig, a leiding tak, leiding de bezig dat a jeugdraad moest voor de projecten uit zijn meestippel, terwijl als jeugdraad moest voor de man projecten, dan aan regering of financiering. Maar alleen in zijn dappen, want voor projecten die de man, dat de man voor een project van de man wani. Maar dat de jongeren het accepteren is ook iets. No, de jongeren van die dappen van jeugdraad, of van jongerenraad, die accepteert dat die kiesopdrachten. Dat denk ik dat we daar dan problemen hebben, want daar werk je mee. Want je moet gewoon aangeven van, kijk, wij moeten met projecten komen, jullie moeten financieren. Maar kijk, daar zit het toch. If je als massa ouder in een bepaalde politieke partij. En als je ook toe in een partij dat je man die afhankelijk van is, toch? Zolang een man begint kies geeft of een man die mij begint bedreigde man. Want let wel, bedreigen is moeilijk zijn. Ja, ja. If wa ma ap wa sanf you sa a may bedreig you, toch? Na lik onderwijs, you kan tak, hey, if you swak it up wa bepaalde vak, stel wiskunde of geschiedenis, wa letter say a fout, a je vrouw kan gie wa onfiere, toch? Da ya ap wa fout ba. Dus dat na, wa pispe, te bo tak onderwijs pes ma kan pestig ba. En so ook to, in alle systeem ya politicus sa e bien, queens de man na de man koko,
de man hoort de man aan de koko, de man maar beweegt. Ja, ja, inderdaad. Oh, dat en dat is wel jammer dat politiek kiezen ik toegang tot aan jongeren of aan jeugdraad. Ja, dat is best wel jammer. We hadden dat probleem al met jeugdparlement, yeah. Want dat had je al. Maar nu in een ergere vorm. Je hebt districten, jeugdraad van andere districten die veel meer geld kregen, terwijl ze niet zo ver zijn, of ze zijn even ver als anderen. Mm-hmm. Maar die anderen, omdat ze kritisch zijn, dat de meisjes gewoon wel meer per trouwens kies 400, 500, dat je hebt trouwens aan kies 2000 SRD, voor kan komen. Toch, boeit er aan zijn, de trouwens tap jacht, de meisjes doen chillen, trouwens kies ticket. Dus, je jere den zijn, en je ziet den zijn, de meisjes bewegen, je tak tak, luko. Nang aso de bezig. Meko gi abon voorbeeld. If you like minister etak tak luku no de manom de ta partij dis de manom din partij a toch akang. If you be de verleden in wan partij in bedank toch. Maar if you no be di partij e go no in partij e nyang e kisi dan wan probleem. Maar ya situasi fa kondre e mek tak bepaalde jongere du bepaalde san serifi. Toch? Want mino tak ghetto, me altijd tak kansarme buurten. Omdat in alle buurten je hebt talentvolle mensen. Je hebt massa kan maken. Maar doordat de overheid het ik alles aan visie heb nodig, noem een sportpresident, noem een sport, noem een ontwikkelingsaan, noem een educatief aan, maar het ik alles aan visie. Mm-hmm. De afhankelijk van de maar waardoor alle de problemen die je hebt. Ja. We praten met deze jongeren. Ze zijn van de Nationale Jongeren, Scholieren en Studentenbelangenorganisatie Suriname. En ze willen in de toekomst wat activiteiten organiseren om de problemen die er zijn binnen deze groep van jongeren. Dat ze dus dan die problemen willen aanhoren en natuurlijk dus dan verder brengen. Jullie gaan met ouders praten. Dat is de bedoeling. Jullie willen met ouders gaan praten. Ja. Hoe gaat dat gebeuren? Zo, we hebben besloten om dan 16 september de ouders te roepen bijeen en hun mening te uiten. Als je het doet via, ik geloof wel in dat persoonlijk contact beter is dan media, niet dan social media, want daar dan expressen mensen hun emoties niet als hoe dat moet. Mm-hmm. Dus dan, en we weten ook allemaal dat de ouders, het begint eigenlijk bij je ouders. Want zodra een kind onder je dak komt, dan weet je van, hey, ik moet klaarstaan. Maar hoe sta ik klaar? Ja. En wat bepaalde mensen meestal doen, ze gaan gelijk naar de student. Mm-hmm. Maar we weten ook dat de bron, de staat is bij je ouders. Mm-hmm. En als wij dan zeggen van, we willen een verandering brengen, dan gaan we daar starten. Wat vind jij dat beter kan in het onderwijssysteem? Of wat zie jij bij je kind? Want een leerkracht ziet dat bijvoorbeeld ik slecht ben en moeite heb in mijn wiskunde. Mm-hmm. Ze ziet het. En ze kiest ervoor om me die aandacht te geven. Maar ze kan me die 100% aandacht niet geven, want ze heeft dan 29 plus kinderen meer. Ja. Snap je? En dan kom ik naar huis. Klagen van mijn moeder. En klagen. En misschien omdat oudere generatie die stof, leerstof niet hebben gehad, wat wij nu kregen, dan kan ze me niet helpen daarmee. Toch? En dan, jij als ouder ook, heb je een bepaalde emotie van, hé, mijn kind komt elke keer met onvoldoende naar huis. Maar hoe kan ik het verbeteren? Want als ouder wil je bepaalde dingen oplossen voor je kind. Maar je kan dat niet. Ja, omdat je weet dat we vastzitten in een bepaald systeem, een onderwijssysteem die niet vooruit gaat. Dus als we zeggen van we willen verandering brengen, dan gaan we bij de ouders beginnen. En dat hebben we dan besloten om dat te doen, om ze bij elkaar te roepen. Mm-hmm. Van alle kanten uit. Maakt niet uit van waar je komt. Kom, geef je mening, alles telt. En dat, we hebben dan, ik heb dan ook iets van, als jij zegt van, ik wil dat zo iets moeten veranderen, we schrijven het op papier. We hebben dan heel veel mensen die van plan zijn om te helpen. De vraag ook naar de ouders om eigenlijk
open te staan en ook geduldig te zijn. Ja. Want hoe je draait of keert, we zijn zelfstandig. Ja, inderdaad. Ja. De ouders worden dus dan opgeroepen om op 16 september aanwezig te zijn in de congreszaal, nog niet officieel. Nee, Stubila. 16 september is het Stubila. Oh, 16 september is het Stubila. Ja. Oké. Okay. En daar gaan jullie dus dan de ouders spreken. Ja. Juist, het gaat erom dat de ouders moeten koken. Laat me niet zeggen moeten, maar we vragen dat ze aanwezig zijn om over de toekomst van ons onderwijs te praten, maar meer in het belang van onze scholieren en studenten daarover te praten. Want zonder hun weet je niet altijd waar schoen brengt. Toch? Bij als zo ik wens denk, de ouders of zo. Want om mijn probleem de. Dus daar op het open tak, want je een gedachte voor de ouders, Sande, of de transmassa op vierige onderwijssysteem. Toch? Dat ook kan ik mee wat ik in een rapport vind, toch? Verslag ervan. En dat gaan we meenemen naar onze studentenbestuurcongres 20 november. Dus dit is basis waar we naartoe gaan. Het is 20 november zullen studentenbesturen, studieverenigingen en studentenvertegenwoordigers zijn in congreszaal om te praten over ons onderwijssysteem. Want we kunnen niet zo blijven. Ja. Toch? Nu is het moeilijk, maar over enkele maanden gaat het nog veel moeilijker zijn, want een gascilinder is al 50, maar stel dat wanneer het 500 wordt, de buschauffeurs nemen al in de avonduren 25 SRD. Toch, onderwijs wil dat studenten in de avond naar school moeten gaan, maar zet je ze in de middag, na een bepaalde tijd gaan ze die 25 kunnen betalen. Ja, toch? Ja. En als ze, nu zijn ze al bezig, toch? Om overdag 25 te nemen. Wat gaan ze dan in de avonduren te nemen? Ja. Dus is belangrijk te horen van, wat zijn de problemen? Waarmee zitten de ouders? Wat kunnen wij als studenten doen? Op die dag gaat Donne van Berenstein ook een onderzoek doen waarom middelbare studenten niet verder studeren. Toch? Waarom dat ze drop-outs worden? Juist, na de middelbare stoppen. Toch? Want er is een organisatie die samen met ons gaat werken of wil werken. Om een fonds op te zetten voor deze studenten. Het is een Nederlandse organisatie, die ook met heel wat professionals in Suriname. Oh, nice. Dus het is belangrijk dat ouders komen en hun mening geven. Want het is een onderzoek en voor ons is het dat wij de data hebben om verder te kunnen gaan waarmee de ouders zitten. Die dag is er ook een registratie voor enkele schoolpakketten, want we zijn bezig met een schoolpakket project waarbij studenten besturen. Ik denk voor het eerst schooltassen zullen overhandigen aan studenten binnen hun school of binnen hun omgeving. Ja. Toch, we willen dat studentenbesturen actiever gaan worden. Dat men meer progressief bezig is. Hoe kan dit dat we zeggen, alleen vijf, feesten, chill, no. We moeten kijken, hoe kunnen we onze leeromgeving veranderen? Wat kunnen wij zelf doen? Toch, als student, je hebt heel wat technische studenten die zou kunnen installeren, een plafond netjes kunnen zetten, de stoelen kunnen repareren, tafels en dergelijke. Je hoeft niet miljoenen te geven aan bedrijven, toch, wat heb je maar nodig? Maar er zijn heel wat technische studenten die heel handig zijn. Ja. Ook op andere gebieden. Hoe kunnen we elkaar helpen en ondersteunen? Je hebt studenten die bijvoorbeeld sterk zijn in wiskunde. Hoe kunnen we social returning geven aan de gemeenschap? Dat zijn belangrijke dingen die we kunnen doen zelf. Maar dit alles kan met de ouders. In samenwerking met de ouders. Want op dit moment, de mam ching, we gaan er bezig, maar ze weten niet waar we bezig zijn. Ja, en wij niet weten wat zij willen. Ja, heel mooi. Dat is heel belangrijk. Mooi. Nu pas begrijp ik de betrokkenheid. En dan ook weer terug. Dan hebben we weten dat we vaak dan zulke dingen hebben gehad, wat willen de ouders, want de overheid doet dat ook, maar dan komen ze met beloftes. Ja. Dan laten ze de ouders niet praten, maar dan komen ze of men komt en zeggen, dit ga ik voor jullie doen. Dit zijn we van plan te doen, dit kan ik jullie geven. Maar wij proberen dan tegenovergestelde te doen, wat wil jij? Ja. Ja. Wat denk jij over het systeem? En dan zo gaan we te werk. Okay. Ja. Dat is 16 september in Stubila. De ouders worden dus dan opgeroepen om dus dan aanwezig te zijn. Ze hebben dus een beetje uitgelegd waarom het belangrijk is dat u als ouder
daar gaat zijn om dus dan ook uw mening te laten horen over het onderwijssysteem en de problemen die studenten en leerlingen meemaken. En dat, die nemen ze dus dan mee naar hun congres op 20 november. Ja, 20 november. En daar zullen ze natuurlijk discussiëren over al deze punten. Ik bedank je, meneer Henk. Dank je, meneer Gerald. Ons officiële start, we gaan niet laat beginnen. We gaan precies 5 uur starten. Want de mensen zijn allemaal laat in. Mm-hmm. Maar onnelijk student, want die al juiste voorbeeld. We beginnen precies 5 uur. Dan huishoudelijke regel en daarna volkslied. Oké, dank je wel, Serena. Dank je wel, meneer Gerald. Wel besproken. Yes. We gaan eruit voor wat deze live uitzending betreft. De jongeren hebben gesproken. Later hebben we heel veel items zitten. Dus u gaat heel veel informatie krijgen hierover. We praten straks met Ashwin Ramcharan vanuit Nederland over Olitori. Iedereen is blij over het nieuws dat wij hebben gehad over olie en de zaken die wij kunnen verwachten. Dus later praten wij daarover. Als ik het goed heb, moet ik praten met iemand vanuit Saramaka. Waarbij dus dan een winkelpand, dus dan vlak niet ver van de DC, dat er vergunning wordt gegeven zonder dat die mensen, zonder dat die mensen bevoegd zijn om in aanmerking te komen. Dat er nog veel meer hier live bij DTV en we krijgen naar alle waarschijnlijkheid een activist in de uitzending. Stay tuned. Dit is Gerald Laderwijk. Roberto is de cameraman. Tot later.